Hallo allemaal. Leuk dat jullie kijken. Wat we gaan doen, zien jullie in het volgende fragment. Dat was het. Leuk dat je weer kijkt naar Sebastiani on Tour. We hebben weer een leuk project voor jullie in beeld gebracht. Dit keer eigenlijk een klein stadstuintje. Die we heel erg sierlijk gaan maken. Dat zie je ook wel. Sierlijke ronde lijnen noem je ook wel organische lijnen. Wat heel erg leuk is als je met dit soort lijnen gaat werken. Als het al een klein tuintje is. Je kan hem niet groter maken. Wat je wel kan doen is dat je hem knusser, gezelliger gaat maken. En ook wat spannender met verschillende hoekjes waar je in kan zitten. Zo oogt uiteindelijk toch de tuin wat groter. Die organische sierlijke vormen, die gaan we maken met kortenstaal. Dat gaan we langs alle borders doen, alle plantvakken. En die gaan we helemaal zelf op maat buigen, dus dat gaat een leuke uitdaging worden. Om ervoor te zorgen dat we geen paaltjes hoeven te gebruiken of gekke kieren krijgen, gaan we al die plinten, die kortenstaalplinten aan elkaar lassen. En dan tikken we ze de grond in. Ja, en dan is het één mooi geheel. En om een beetje bij de kortenstaal sfeer te blijven, gaan we ook een waterelement plaatsen van kortenstaal. Dat wordt echt de eye-catcher van de tuin, dus dat wordt wel gaaf. Er zit ook een lampje in. In deze tuin gaan we aan de slag met twee stukken bestrating. Eén hoofdterras eigenlijk en één stukje bestrating waar de containers op kunnen gaan staan. We gaan die bestrating maken met een heel leuk steentje. Een ijseltje heet dat. Een geel gebakken steentje is dat. En je zal zien, dat is echt heel erg mooi qua kleur. En we gaan hem ook nog eens in vissengraatband leggen. Dus ook weer een mooie uitdaging. En dan gaan we hem daarna mooi afvoegen met een cementvoeg. Nou, na de bestrating, dan komt natuurlijk altijd weer de beplanting. En dit keer is dat erg leuk, want Misael, onze collega, die heeft het beplantingsplan gemaakt. Dus dat wordt een leuke verrassing wat hij verzonnen heeft allemaal. In die borders gaan we ook werken met palen. Die zie je hier. Dat zijn Robinia palen, geschaafd geschild. Die palen die gaan we dus gebruiken om een beetje die hoekjes te gaan creëren. Als dan die palen erin staan, dan gaan we aan de bak met het grind leggen. Dat is dit gebiedje. Dat grind dat gaan we in van die honingraten platen leggen, zodat je gewoon normaal kan lopen. Dat het grind een beetje op zijn plek blijft. Het is een wit grindsoortje, maar dan een slagje kleiner. Dat het net even wat chicere uitstraling heeft. Ook in de voortuin gaan we nog het een en ander doen. Maar dat zal je verder in deze video zien. In ieder geval, dit was even een korte uitleg en veel kijkplezier. Oké, we zijn weer terug. We hebben een camera die echt helemaal uit elkaar valt. Ja. De lens doet het niet meer, het schermpje is afgebroken. Maar, doet het nog. Arme stakkers. Echt bijzonder. Oh. Wat waren we aan het vertellen? We waren bezig met de lijnen uitzetten. Lijnen. Ja, je ziet hier dus een paar piketjes staan. En altijd twee piketjes naast elkaar, zodat je natuurlijk die plinten tussen kan zetten. Dan zijn we hier mee bezig en dan komt ze direct daarin. Dan zal ik het even laten zien op de tekening. Dan hebben we hier de tekening. Dan zie je hier het beginpunt, dat is dus daar bij de muur. En dan de rest. Die ga je zo op meten vanaf de muur 1 meter 12 die kant op. En dan naar, naar de erfgrens gaat die 1 meter 31. Dat is dus dat paaltje. Nou, zo ga je de hele tijd qua punten, omdat het natuurlijk ronde lijnen zijn, ga je elke keer dus een punt pakken waar je heen gaat werken. En daar ga je naartoe vormen. Maar dat is best wel een klusje. Om dat goed voor elkaar te krijgen. Nou, dus dan ga je deze, die plint, die kan je een klein beetje voorvormen als je wil. Dus je kan ze een klein beetje buigen. En dan kan je ze de grond inslaan op de hoogte die je wil. Nou, dat gaan we dan door de hele tuin heen doen. Dan hebben we een mooie eigen soort van stoepband, hoofdlijnen. En dan kunnen we het terras gaan maken en de planten en het grondwerk. Sluit jij hem weer even, net zo mooi als je intro, weer even af.
dat we nu aan de bak gaan. Dames en heren, we gaan nu van start. Pipipipip. Let's go! Regent ineens. Eerste keer dit jaar. Of toch niet? Bijna wel. Twee maanden niet geregend of zo. Zo. Dat is echt bizar. We zijn, het is echt heel gek. We zijn voor het eerst in deze vlogcarrière blij met regen. Ja, eindelijk. Afkoelen. Jongen. Dus nou, we zijn al met plintje 3 bezig. We buigen ze gewoon een beetje op maat. Met het voetje, met het hamertje. Zo direct even laten zien. Maar ik laat het meteen zien. Krijg je een mooie organische bol. Ziet het er denk ik een beetje amateuristisch uit. Maar het werkt. Dus wat we ook wel eens hebben gedaan met die plinten, is dat we de meeste bochten al vorige met? Besteld. Ja, voorgemaakt. Dat de staalboer die had die plinten op maat deels gemaakt. Ah ja. Wow. Presentator. Ja, de grootste uitdagingen worden dus dit soort stukjes. Dat die bocht zomaar zeggen het scherpst is, ja, dan moet je even aan de gang. Ja. Dus vooral als de plint dus stopt, moet ik het zeggen, is ja, het einde van je plint. En dan moet je daarop aanlassen. Ja. En precies op het einde van die plint een scherp bochtje, dat is het lastigst. Ja. Dus dat hebben we net met een hamer helemaal maat gemaakt, dat is best wel mooi. Ja. Zo, er gebeurt wat achter de laurieren hier. Laurieren hier. Oh. Boompje hergebruiken. Een uur aan het scheppen. Het is niet normaal hard. Er zit een zak stabie in. En we hebben hier een mooie laurier. En die kunnen we eigenlijk best wel prima gebruiken voor hergebruik. Toch? Ja, precies. Ik denk dat die daar wel mooi past. Dan een gaatje. Weet je waarom je daar een gaatje hebt gemaakt? Waar? Maar moet iets meer naar achter. Van niks een gaatje gemaakt. Dus zo'n nieuw moet kopen, kost een paar tientjes. Zeker. Misschien wel meer. Lekker hè? Knijterhard. Klei. Rick, ga je vissen? Ja. Waar vis je op? Meerval, vrouwen. Vrouwen.
Rijke vrouwen. Rijke vrouwen? Ja, ja. Liefst boven de 45 ook. Wat is dit voor een tactiek? Hallo allemaal. Techniek. Ja. Is dat een buigtechniek? Ja. Oké. Okay. We hebben hem nu heel, heel klein beetje. Als je goed kijkt, is het nu een klein beetje gebogen. Ik heb laatst geleerd dat je iets van een wals daarvoor hebt. We gaan die nog even zoeken. Ja. Het scheelt alweer een paar tikken. En gehoor. Het gehoor. Oké, dus je hebt nu dit ding. Dan kan je een beetje die, dat plaatje buigen. Ja, dat is natuurlijk mooi rond afgerond. Dus je kan hem een beetje mooi verschuiven hier overheen en tikken. En mijn kruiwagen dan? Ja, die wordt gewoon helemaal aan. Er is ook al een keer in gezaagd, dus. Ja, dat is waar. Maakt niet uit. Dat is meneer Sebastiani zelf. Maar het begint wat te worden zo, hè? Ja, de lijnen zijn... Eerste lijnen zo... uitgezet. Ik zal even van een afstandje een beetje laten zien. We hebben hier dan een border. Dan hebben we daarachter komt natuurlijk het terras. En dan hebben we dan deze border nog. Dus dat gaat lekker. Alles zit aan deze kant zo allemaal vastgelast. Dus... Nieuwe... Jij maakt het weer in. Planking. Precies. Ah. Ja. Wie doet even het liedje nou, wat gewoon al 3 weken bij ons in het hoofd zit? Ik denk dat de kijkers dat ook allemaal kennen. Gewoon echt lang, hè? Echt al weken zijn we die aan het zingen. Maar die van S10 heb ik ook een tijd gehad, hoor. Maar het vloer is aan het, zijn we nu, of het zand zijn we nu aan het inknallen. En dan voorraadje vast voor hier. En dan kunnen we gaan mengen met cement. En dan kunnen we die centjes gaan doen. Prachtig. Wordt te oud om te vloggen. Maak een grapje, maar. Wordt wel wat minder lenig. We zijn dus aan het lassen. Zorg altijd voor of je dat handschoenen aan hebt. Geen idee waarom ik deze niet eigenlijk aan heb. Ingewikkeld. Maar handschoenen, lashandschoenen, komen natuurlijk allemaal spetters vanaf. Dus dat is hartstikke heet. Vandaar en ook, een lasschortje. En normaal met kort broek. Als je je knie zo erbij hebt, is het echt fijn als je deze erbij hebt. Nou, we hebben hem hier helemaal voorgevormd. Als je hem nou gaat vastlassen. En je wil zeker weten of je mooi aansluit, zet hem even vast op een aantal puntjes. Dan kan je hem nog even checken van nou, is dit nou echt daadwerkelijk de lijn die we willen hebben? Is dat nou niet, dan kan je even die puntjes wegslijpen. Dan kan je opnieuw beginnen. Stel je voor je maakt een hele las en het is niet helemaal wat je wil, dan moet je die hele las doorslijpen. In ieder geval, als je hem ook nog wil sturen bij de lasnaad, gebruik altijd bijvoorbeeld even de achterkant van je hamer of een stokje of iets. Niet met je hand erbij, bij die las ding. Hoe heet het eigenlijk? Las straal. Las. Las. Las oog. Las oog. Las beam. Las stok. Las stok. Weet jij hoe dat heet? Antwoord laat het weten, ja. Schutting in de fik? Ja.
Dan net nog even. Ja, ook vandaar dat je een tuinslang achter je hebt. Ja, ik heb een tuinslangetje neergelegd. Als je nou gaat lassen is dat sowieso wel verstandig als je even water bij je hebt staan. Als je zelf een fik steekt. Of... collega. Schutting. Laurens is hier de laatste beetjes, ja, wat is het, lasrest is hier mooi aan het slijpen, als het gaat roesten straks. Ja, dan is het gewoon, dan zie je dat niet meer heel erg. Mooi, noem je ook wel lasrups, of ja, volgens mij lasrups. Ja. Tenminste, Alessio noemt dat altijd rups. Dus ik weet niet of we Alessio moeten geloven. Dat weet ik ook niet, man. Maar, hou er even rekening mee, als je staal gaat slijpen, dat je altijd een richting op werkt, dus dat blad gaat natuurlijk vonken maken. Ja, dat het of richting de tuin gaat of nou ja, ergens naartoe, maar niet naar je ramen, kozijnen, noem maar op. Of een auto. Dat is even echt heel een belangrijke tip. Want dan heb je mooie gaatjes overal. Hele kleine spikkeltjes in je raam. Dus je hebt al mooie, voor de zekerheid nog een extra schotje. Ja, anders moet je weer verzekering en gezeik en weet ik het allemaal. Gewoon veilig, rustig, netjes werken. Die lasnaad is misschien nog heet, man. Ja, dat klopt. Ik heb net met mijn vinger net af. Gezeten. Echt? Ja. Nee, joh. Ja, hey. Dat is nog wel warm. Laurens heeft een tikje. Dat hij over alles, tegels, staal, planten, hij moet even voelen met zijn vingertje of iets recht is. Dus dan gaat hij even zo, dan gaat hij even voelen of het goed is. Nou heeft hij al meerdere malen iets scherps in zijn vinger gehad. Dat klopt. Vandaag nog. Een apart tikje, Lau. Met een stabiliserend bed bezig, zandbed. En als het zo heet is, hou er dan even rekening mee dat je wat minder doet per sessie. Het gaat natuurlijk sneller uitharden door de hitte. Dus we doen nu dit stukje, dan gaan we eerst dit stukje leggen en dan kijken we nog hoeveel tijd we over hebben. Ja, we zijn dus hier bezig weer met een cementvloertje. En we hebben het vaak over hoe je dat nou moet doen, dat soort dingen. Maar er is natuurlijk nog een ding waarom we het nou doen. Nou, ik denk dat iedereen wel een beetje in de gaten heeft dat de maatschappij en de vraag van de klant ook, dat die verandert. De kwaliteitsaanvraag. Mensen verwachten gewoon als je in een tuin, of het nou verzakt in dit gebied, of het nou vriest, of het nou regent, of het nou veel zon is of hitte. Maar niet uit, een tuin moet eigenlijk gewoon het liefst 20 jaar meegaan. Nou, ga ik je even uit de droom helpen? Dat lukt niet. Ik denk, wij doen natuurlijk onderhoud. Zal ik die hamer eens even lossen? Of zal ik zo doen? Ja, doe dat. Dat is wel mooi. Ik was een grote snor. Dat mag gek van die hamer. Wij doen natuurlijk onderhoud. In de tuinen die we ook hebben aangelegd. En eigenlijk zie je eigenlijk dat het verval van de tuinen eigenlijk na 3-4 jaar eigenlijk al is. Dan moet je echt wel weer onderhoud gaan doen. Voegen gaan bijwerken, dingetjes die verzakken gaan ophogen. Het snoeien natuurlijk, het onkruid plukken, weet ik het allemaal. Beplantingsplan die je dan hebt gedaan,
Die moet je ook gaan bijstellen. Dus planten erin, planten eruit. En nou ja, noem maar op. Maar wij denken dat je ongeveer, wat zal het zijn, tussen de 5 à 10 jaar dat je tuin een beetje meegaat. Dus ja, om daar weer op terug te komen. Wij springen daar natuurlijk ook een beetje op in. Mensen verwachten gewoon dat dit lang blijft liggen. Nou, we kunnen dus zeggen van nou, we doen het niet op deze manier. Maar dan hebben wij gewoon te vaak dat mensen eigenlijk, de verwachting is gewoon anders. Gaat het verzakken, komt er onkruid doorheen. Dat is op dit moment gewoon niet meer wat de meeste klanten niet meer willen. Nu. Het gaat even duren.